Voorzitter, tegen klimaatgelovigen zeg ik, geloof niet alles wat u ziet en leest. De mensheid is niet in gevaar, de natuur is niet in gevaar, de ijsbeer verdwijnt niet zomaar. En het land zal niet plots ten onder gaan in een wereldwijde vloed. Geloof niet in horrorscenario's van apocalyptische omvang. Tegen klimaatsceptici zeg ik, doe klimaatwetenschap niet af als onzin. Wie beweert dat er geen wetenschappelijke consensus bestaat over klimaatverandering, spreekt onzin. Er zijn weinig fenomenen ter wereld zo zorgvuldig en vanuit zoveel invalshoeken bestudeerd. Tegen mensen die zich onverhoopt zouden willen beroepen op een beperkt aantal selectief gekozen grafiekjes, zeg ik, gebruik in ieder geval data die relevant zijn voor de discussie. En gebruik data die niet slechts de trends in een beperkt gebied van de wereld tonen. Bovendien, het probleem is niet de natuur. Die natuur, die overleeft het wel. Het probleem is de mens. De heer Baudet. Mevrouw de voorzitter, welke consensus bedoelt de heer Bruins dan? Welke consensus zou er volgens hem bestaan? Onder klimaatwetenschappers. De heer Bruins. Voorzitter, het IPCC-rapport wordt wereldwijd door een overweldigende meerderheid van wetenschappers ondersteund. De heer Baudet. En wat heeft het IPCC-rapport, vermoedelijk bedoelt u het rapport uit 2013, ik weet niet precies welk rapport u bedoelt, maar wat wordt er volgens u in dat rapport onderzocht? Wat is de onderzoeksvraag? Voorzitter, daar zal ik in het vervolg van mijn bijdrage ook nog verder op ingaan wanneer ik zeg wat wel het probleem is, want tot nu toe heb ik alleen gezegd wat niet het probleem is. Nee, ik zou het zeggen. Wat onderzocht wordt, is de impact van CO2 op het klimaat. Dus niet wat zou eigenlijk de impact zijn van allerlei factoren die mogelijk werking hebben op het klimaat. Dat is niet de vraag. Dus de onderzoeksvraag zelf is al gekleurd. Het is hetzelfde als de vraag stellen, wanneer bent u gestopt uw vrouw te slaan? Of andere, een dubbele vraag, waardoor je de marges van het onderzoek al voorkomen inperkt a priori. En daarmee kun je dus niet zeggen, er is een wetenschappelijk consensus over een causaliteit. Nee, er is een wetenschappelijk consensus dat CO2 enige impact heeft. Maar wat de impact is, dat weten we helemaal niet. En ook hoe dat zich in de toekomst zal ontwikkelen, dat weten we helemaal niet. En wat de andere factoren zijn die op het klimaat werken, weten we helemaal niet. Is helemaal niet onderzocht. Er is ook helemaal geen census gehouden onder wetenschappers om te zien of er een consensus zou bestaan. Nee, er zijn gewoon allerlei internationale conferenties met voorstanders, met tegenstanders, mensen die twijfelen. Waar u het over heeft, dat bestaat gewoon niet. Voorzitter, ik zal zo meteen duidelijk maken aan de heer Baudet wat wel relevant is in de klimaatdiscussie. En dan zal ik het breder trekken dan alleen CO2. Maar de heer Baudet, is toch tot niet, slot. Nou ja, dit is niet hoe we met interrupties omgaan in dit huis. Je kan niet zeggen, ja, dit kom ik later nog wel even op terug. Zo werkt het niet. Nee, de heer Bruins moet gewoon op mij ingaan. Ik hoor geen vraag, mevrouw de voorzitter. Dan stel ik voor dat u verder gaat met uw betoog, meneer Bruins. Sorry, mag ik nog even? Ja, de heer Bruins gaat over zijn eigen antwoord. Ja, CO2 is niet het enige probleem dat er is. Nee, zullen we dan ophouden met het obsessief terug te dringen, terwijl andere landen dat überhaupt niet doen? Dan, ik stel voor dat u... Ik zal precies uitleggen wat wel het probleem met klimaatverandering is. Dan stel ik voor dat u verder gaat. Ja. Want ik was net bezig te zeggen, voorzitter, dat het probleem niet de natuur is. Die natuur die overleeft het wel. Het probleem is de mens. De mens in de 21ste eeuw leeft op een overbevolkte aarde, afhankelijk van energie, materialen en technologie. Met name in sterk verstedelijkte, laaggelegen delta's. En klimaatverandering kan lokaal leiden tot omstandigheden waardoor honderden miljoenen mensen op drift raken. Kwetsbare mensen. Wellicht door minder drinkwater vanuit de Himalaya's. Wellicht door onleefbare hete zomers in het Midden-Oosten. Door jaren van mislukte oogst waar eerst regelmatig op regen kon worden gerekend. Klimaatpolitiek is geopolitiek. En het gaat om de vraag, hoe leven wij samen op een klein planeetje met 7 miljard mensen? En hoe doen wij dat zo
dat volgende generaties een vreedzaam en welvarend bestaan kunnen opbouwen. De afgelopen anderhalve eeuw, mevrouw de voorzitter, hadden wij als mensheid de beschikking over de meest goedkope, meest energie-intensieve vorm van brandstof ooit. De mensheid heeft hier in no time doorheen gejaagd, terwijl we die tijd en al die spotgoedkope energie hadden moeten gebruiken voor het ontwerpen van het postfossiele tijdperk. Om ervoor te zorgen dat het mogelijk is om de zegeningen van onze enorme welvaart te behouden voor komende generaties op een manier dat die komende generaties er ook van kunnen profiteren. Klimaatpolitiek, voorzitter, is wetenschappelijk onderbouwde politiek. Het geeft ons de kans om een aarde achter te laten aan de volgende generatie die beter en schoner is dan hoe onze generatie haar aantrof. Het geeft ons de kans politiek te bedrijven die over generaties heen gaat. En dat, mevrouw de voorzitter, vraagt om moreel leiderschap. En de ChristenUnie is bereid die verantwoordelijkheid op zich te nemen. En met overtuiging zal mijn fractie deze initiatiefwet steunen. Dank u wel. Dank u wel, meneer Bruins. Dan geef ik nu het woord. Rustig, rustig, meneer Baudet. Ik heb een interessante aankondiging. Niemand hoort u, meneer Baudet. Er is een zeer interessante aankondiging gedaan, maar daar is niets van terechtgekomen. Dus ik stel graag mijn vraag opnieuw. Waarover is volgens de heer Bruins consensus? Er is, mevrouw de voorzitter. Er is consensus dat... laat ik bij het begin beginnen, als ik de tijd mag nemen, mevrouw de voorzitter. De aarde kent een broeikaseffect. En dat is maar goed ook. Anders was het ver onder nul op aarde. Dan zou water niet vloeibaar zijn. Dan zou er geen leven kunnen zijn. Dus een broeikaseffect is goed. Het is goed dat we een atmosfeer hebben met ook CO2 daarin. Daarbovenop is er een versterkt broeikaseffect, een versterkte uitstoot, een versnelde uitstoot van CO2 door het verbranden van fossiele brandstoffen. Dat daar een versterkte en versnelde uitstoot is, dat is onomstreden. Daar zal meneer Baudet ook geen moeite mee hebben. En dat de mens invloed heeft op het klimaat, staat ook vast en is ook onomstreden. De grote vraag is, wat is precies dat effect? En dat is best heel complex. De atmosfeer is heel complex. Er zijn effecten die maken dat atmosfeer afkoelt. Er zijn effecten die maken dat atmosfeer warmer wordt. En het grote probleem is dat wereldwijde trends moeilijk te detecteren zijn. Maar wat wel heel goed aantoonbaar is, zijn lokale trends. En daar is consensus over dat er gebieden in de wereld zijn waar het klimaat aan het veranderen is. Op dit moment. En dat is voor de natuur. De natuur redt zich wel. Er komt een andere flora en fauna en het verschuift naar hoger of lagere breedtegraad. Maar wat er gebeurt is dat mensen in de problemen komen. Mens is kwetsbaar. De moderne mens is afhankelijk van technologie, van energie, van materialen. Die is kwetsbaar. En als daar de omstandigheden veranderen, raken mensen op drift. Gaan ze andere plekken zoeken en heb je gewoon grote geopolitieke problemen. Ja, en dat is iets waar de heer Baudet zich grote zorgen over zou maken, zeker ook zou moeten maken, zeker ook het gezien de speerpunten en de focus van zijn eigen partij. De heer Baudet. Nou, de enige klimaatvluchtelingen die wij erkennen zijn mensen die vanwege het sociale zekerheidsklimaat naar Nederland komen. Maar de stap die u overslaat is... Dus wat is dan de impact van de mens op dat klimaat? Natuurlijk verandert het klimaat. Het klimaat heeft altijd veranderd. Zeker. Een paar honderd jaar geleden was het hier een stukje kouder. Was er een kleine ijstijd die eindigde. Sindsdien wordt het een klein beetje warmer. CO2 heeft daar waarschijnlijk wel enig effect op. Maar hoeveel? We weten het niet. We weten wel dat CO2 de aarde groener maakt. 10, 15, 20% groener. De cijfers lopen uiteen. Maar... u moet toch onderkennen dat er geen consensus is over de impact van CO2 op het klimaat. Dat punt, daar bestaat geen consensus over. En daar walste u net overheen. Daar wil ik niet overheen walsen. Er is een... Als de heer Baudet op zoek is naar 100% consensus, dan zal je dat niet vinden. Maar de overgrote meerderheid van serieuze wetenschappers... zien en bevestigen dat de hoeveelheid CO2 in de atmosfeer
invloed heeft op de temperatuur op aarde. Dat is het punt niet. Het gaat niet om invloed überhaupt. Het gaat om hoe groot die invloed is. Ja, ik sta hier rustig nog uren, mevrouw de voorzitter. Nou, dit is een tweede termijn, dus ik wil graag... Mijn 3 minuten zijn al wel voorbij, maar de interrupties zijn prettig. Dank u wel. Hier houden we... Gaan we straks gewoon verder onder een kop koffie? Nou, dat klinkt, op Twitter, dat klinkt heel gezellig. Ja. Dank u wel. Dank u wel. Dan geef ik nu het woord aan de heer Moorlach namens de PvdA. Dank u wel, voorzitter. Het lijkt hier een ruime meerderheid te zijn voor een klimaatwet. Dat is een belangrijke mijlpaal. De heer Klaver noemt het een historisch moment, andere sprekers ook. In die wet stolt nu een basis voor verdere stappen. Deze wet is geen eindpunt, zeg ik tegen de heer Van Raan. Het is een stap voorwaarts, een stap